Welkom bij deze week, maar de meest opvallende reportages van de Oranje Wieken bij Omroep Friesland. En dit ben je uit de onderwerpen. Tijd voor ijsziekers begint te druwen. Imago Sportclub Heerenveen schijnt toch onrest. En Frieske literatuur in de skienwerpers. Aast de sport en de cultuur, maar nou eerst het nieuws van deze week. De tijd begint te druwen voor de ijsziekers. Het eerste leerpaai van Friesland kan wel eens net eerder voelen worden als de laatste weken van maart. Het is dit hier uitzonderlijk koud, maar een soort sneeuw en nachtfrost. En ook deze week gaat het kwik weer onder nul. En dat wil de deadline van 1 april, de officiële einddatum van het ijsziekerseizoen, heel tijd dichterbij komt. En dus vinden we de echte ijsziekers net op het laan, maar in de score. Ja, dat is net best. Ik zit hier nou te eindelijk vlechten. Ik hier natuurlijk iets veel wezen, maar nou. Wanneer dat je hier maat binnen en er binnen lippen in het laan, dan moet je elk in het laan wezen. Maar goed, het vriest alle nacht nog en weer van de morgen wiet van de sneeuw, hoe nergens wordt te praktiseren. We moeten zien of we op een andere manier dus tijd omkrijgen. Zo zal het bij een protte ijsziekers gaan. Het is op het stuit vissen te kort voor de lippen om bij de eerste list te beginnen en dus is het stil in de grijden. Ze horen hun nog wat in, om het zo maar te zeggen. Hij die is wel wakker drok in de loft, maar de wiefkes die maakt ze nog net omstalten om daar echt werk van te maken. Frost, dat houdt het eilen zin. Het onbod fretten, want dat is eigenlijk bepalend voor het eerste ei in dit lijn worden. En als de winter weer wat onhelpt, dan wordt het een dreig verhaal. Dan kan het wel eens heel laat worden. Ben je daar bang voor? Ja, aan de ene kant wel. In 1969 gingen we de eerste Frieske ei op 31 maart. En als die winter echt weer invalt, dan gaat het die kant weer uit. En dan komt de deadline van 1 april wel heel dichtbij. De groot had intussen, naast het eindekoevlechtje, nog wat orenklusjes voen om de tijd ont het eerste ei trot te komen. Onder Willens wordt het waar goed in de gaten houden, want de dag van het eerste leerpaai komt hoe dan ook dichterbij. Ik denk, maar een beetje geluk dat er nou snijden. Dat een beetje, de eerste leer die leidt eigenlijk altijd naar waar onverwachts een ei, maar snijden denk ik dat er wel eens een ei lezen kan. Vorige week zei ik vreed, dus nou onkomende vreed. Maar als ik de waarsberichten zou zien, dan denk ik dat ik wel eens na je week werken kan. Maar laat ik eerst vreed maar staan. Of wij dan met de groot het laan ingaan en het zinsje erbij is, dan begint het er zelfs een beetje op te liekjen. Zit, daar get ik weer. Ja. Zit, die hij die draait wel weer over de buik. Ja. De twee famkes die het vrienden weekend twee homo's mishandelen, hebben juist op het treinstation in Snits op een Nijmeesken onvallen. Ze twee vrouwen van 21 en 24 jaar uit Snits zijn de holle skopt en slijn. Een van de vrouwen moest daarna opgenomen worden in het ziekenhuis. Joet mocht ze weer naar huis. Juist de joen om lieken nog zo'n uren worden de vrouwen op station Snits Noord onvallen. En die worden eigenlijk zo uit het niets worden ze mishandeld door twee meisjes. En dat is eigenlijk wat er gisteravond gebeurd is. Hoe binnen zij mishandelen? Nou ja, schoppen slaan, aan de haren trekken, dat soort dingen. Twee weken mishandelen de vrouwen uit Heerenveen en Ljouwen twee jongens. Dat zoenen ze die en haar ont zij homo binnen. Wat de reden is dat ze de twee vrouwen uit Snits onvoelen, is een rietsel. Ik weet niet wat het motief van de twee dames is, dus dat moet nog duidelijk worden. En ik weet ook niet of dat de vorige keer zo heel specifiek duidelijk is geworden dat het echt om homohaat ging. Het lijkt meer dat de dames op zoek zijn echt naar slachtoffers om hun, om gewelddadig te zijn of op een of andere manier, daar lijkt het op. Doet ze jet binnen hoe de eerste mishandeling binnen ze dezelfde dag weer vrijlitten. Nou zullen ze voorlaat worden onder jochte commissaris. Die bepaalt letter deze weken of en hoe lang ze vers zitten blijven matten. René Brakel wie een van de eerste slachtoffers. Hij is de bot van schrokken dat de famkes juist op een Nijmeesken skopt en slijn ha. Nou, ik vind het echt afschuwelijk. Ik vind, echt. Ik heb hier geen woorden voor. Het is, ik denk van, je hebt het al een keer gedaan. En waarom 2 weken later moet je het nog een keer doen, maar dan eigenlijk ook nog 10 keer erger. Dat zij nu in het ziekenhuis hierdoor ligt, dat vind ik echt serieus waar niet te bevatten. Echt niet. Nee. De verwoeding zien René's gezicht binnen Wolwes ambitie genezen. Maar hij had nog wel botlast van de mishandeling.
Nou, ik vind het nu toch wel een beetje beangstigend worden eigenlijk. Ja. Bist bang worden op stritten? Ja. Ja, ik zit nu wel... ik kijk nu wel 3 keer om me heen voordat ik gewoon over straat loop. En vooral alleen. Ja. Nee, ik vind dat... ja, ik ben er wel een beetje bang voor eigenlijk. René en Irod haar nooit ze mishandelen binnen een Facebook-actie opzet zien homogeweld. Die is intussen al haast 10.000 keer deeld. De eerste beam die het planten wordt in het rand van de kroning van koning Willem-Alexander, die stiet al in Ljouwert. De landelijke beamfeestdag verjoert in de Frieske Haardstad. En daarom is de beam hier alvast hinnebracht. En op 30 april dan wordt er planten. Vanzelfs in de joert op de nationale beamfeestdag nog duizenden orenbeam de groen in. Door het aftreden van de koningin en het aantreden van Willem-Alexander als koning krijg je nu de discussie over de koningsboom. En dat hoort ook in Leeuwarden, want de Oranje-Nassau-familie stamt af van Johan Willem Frieso. En die komt hier vandaan, dat was de Friese stadhouder. Je zou zeggen dat kan geen toeval zijn, de koningin heeft er vast rekening mee gehouden. Nationale boomfeestdag, dan treed ik nu af en dan kan Willem-Alexander hier in zijn oerstad de eerste Willem-Alexander boom krijgen. We gaan hem planten op Koninginnedag, de Kroningsdag, 30 april. En dan komt hij voor het beursgebouw. Joert wordt het tal van orenbjem planten. In totaal maar liefst 115.000. Troch skwalben uit heel Nederland. Het is heel belangrijk dat kinderen gewoon in contact komen met hun omgeving. Zeker vandaag de dag leven kinderen in een veel luxere samenleving. Altijd binnen, altijd warm, altijd wel weer met die spelcomputer aan de slag. En filmpjes en dvd'tjes kijken. Maar gewoon in de natuur bezig zijn, zodat het vroeger nog veel natuurlijker was. Ja, daar moet je wat meer bij sleuren. En daarom doet Boomfeestdag dat nu al 56 jaar. In Techem sammel je haar 400 skwalben voor de nationale beamfeestdag. En dan eindelijk maaien de band de skeppenbroeken. Nationale boomfeestdag. En wat is dat nou eigenlijk? Nou, dat is dan dat we de bomen, dat we vertellen en laten zien wat voor bomen eigenlijk, wat bomen eigenlijk zijn. Of ze vooral lucht geven. Wat leren jullie allemaal op school over bomen? Nou, hoe ze water uit de grond halen. Hoe doen ze dat dan? Ja, de wortels, als het regent dan gaat het allemaal in de grond, het water. En dan zuigen die bomen het dan weer op. En waarom is het belangrijk om veel bomen te hebben? Nou, dan krijg je veel zuurstof. Omdat het dan goed voor de wereld is. Een aantal reportages wien dat uit het Nijs van Arone Wieke. Zoek van meer Nijs ekkers op je website omroepfriesland.nl. Het imago van sportclub Heerenveen had de Arone tijd flinke skeer oproen. Dat zei Frank van den Wal-Baken, een autoriteit op het gebied van sportmarketing. Sponsoren binnen ontevreden, supporters roeren hadden en op de werkvlier is het onrustig. En even van de Wal-Baken kind dat vervelende gevolgen had. In dit kantoor in Hilversum zit de goeroe op het meet van sportsponsoring, Frank van den Wal-Baken. Hij stier onder oren onder de basis van het Holland Heinekenhuis, de KPN-Eredivisie, Egon en Ajax en bracht de Rabobank bij de Hutfietsploeg. En hij volgt Heerenveen op de voet. Nou, in de voetballerij ben ik een Ajax-fan. Heb daar ook seizoenkaarten en zit daar ook zoveel mogelijk. Maar als ik zou moeten kiezen voor club nummer 2 in Nederland, dan kom ik toch wel terecht bij Heerenveen, denk ik, ja. Dat is ook wel wat heel vaak uit onderzoeken komt, hè? Dat Heerenveen de second best is eigenlijk, de favoriet. Ja, en dat is toch ook de uitstraling die de club heeft, door de jaren heen opgebouwd van gewoon hard werken, is een beetje inherent aan Friesland. Ook over het algemeen aanvallend voetbal, dat spreekt sowieso aan door de jaren heen. Ze hebben een behoorlijk wat sterren voortgebracht. En dat heeft toch weer te maken ook met goede scouting. Dus ja, het is over het geheel genomen gewoon een sympathieke club. Die zijn zaakjes altijd ook voor elkaar had.
De klemtoon op het woord had zuid al genoeg. Hij vindt dat het imago van Heerenveen net meer is wat het jeder wel west had. Een van de problemen op dit stuit binnen een tal ontevreden sponsoren. Neffens Van der Wal Baken een logisch gevolg. Als sponsor wil je A, geassocieerd worden met een winnaar, sportief gezien een winnaar. En B, wil je geassocieerd worden met een instituut waar de zaakjes rollen en waar er geen onrust is. Als we rollenbollend over straat gaan en zelfs met rechtszaken, dan ben je als sponsor niet blij. Ik zal nooit aan een sponsor dan adviseren om onmiddellijk uit te stappen. Dat vind ik ook niet goed. Je bent als sponsor voor better en for worse. Maar als het structureel gaat worden en er is permanente ongein, ja, dan kan je als sponsor op een gegeven moment ook geen andere conclusie trekken van hier moet ik wegwezen, want ik wil niet geassocieerd worden met mijn merk met constant ellende. Neffens Van der Wal Baken tot de onreis de club ging goed. Het schijnt het imago dat oors altijd zo goed wie. En hij weet waar het om leidt. Ik kan het niet anders dan terugherleiden naar toch de bestuurlijke kwaliteiten op dit moment bij de club. Hoe je het ook bent of keert, als er onrust is, ongein is, dan moet je dat ergens naartoe terugherleiden. En het is dan de baas van het spul. De baas van het spul heeft kennelijk niet de controle over alles. Ik vergelijk Heerenveen ook wel eens met Ajax. In de zin van, als je bij Heerenveen werkt, dan moet je op een of andere wijze meneer Riemer van der Velde in ere houden. Dat is een soort, ik zou bijna willen zeggen, vader van de club. Dat is een soort, of een godvader van de club. Dat is hetzelfde bij Ajax. Johan Cruijff zal altijd boven Ajax hangen. Waarschijnlijk tot na zijn dood. Dat is bij Riemer net zo, zegt u. En Riemer van der Velde is Mr. Heerenveen. En als je dus in de leidende stoel, leidend met een korte ei, bij Heerenveen komt te zitten, dan dien je rekening te houden met Riemer van der Velde. Het feit dat je die man negeert en in sommige gevallen zelfs kleineert, dat vind ik dat je dan toch je managementkwaliteiten die je kennelijk wel hebt, niet hebt weten te vertalen naar de sportwereld. En dat neem ik dan weliswaar van een afstand, maar dat neem ik de heer Veenstra kwalijk. En dat is heel dom. Ik heb daar geen ander woord voor. Ik vind dat dom. Maar het is net zo dat Veenstra neffens Van der Wal Baken alleen maar ding verkeerd doet. De financiële situatie liep het een stuk beter. En hij is razend enthousiast over het binnenhelling van de trainer Marco van Basten. Maar weet ik dat Van Basten, al liet hij dat naar boetentaan net blikken, ook kritisch is. Hij vindt het ook vervelend, al die onrust. Hij houdt zich er dan buiten, hij distanceert zich ervan, zo zit hij in elkaar. Terecht ook. Zo nooit het over zeggen, doet hij ook niet. Maar nee. dat is de DNA van Marco van Basten. Een beetje vergelijkbaar met Frank de Boer nu bij Ajax. Die zegt ook niks van ongein. Maar dat die focust zich op het spel. Maar het irriteert hem wel. Dat weet u? Ja, oké. Ja, dat weet ik zeker. Ja. Dat besluit dan de toekomst. De vraag is nou, hoe nou verder? Nou, als ik in de schoenen zou staan van meneer Veenstra, dan zou ik onmiddellijk toch Riemer van der Velde uitnodigen voor een gezellige maaltijd. En daar houdt Riemer van. Met een lekkere borrel erbij. En dan zou ik het proberen uit te praten. Kan dat nog, denkt u? Alles kan. Is daar niet te veel al voor gebeurd? Er is veel gebeurd, maar als Veenstra nu openlijk ook naar buiten toe zou communiceren, ik heb mij vergist en ik heb een fout gemaakt, een inschattingsfout gemaakt. Ik zie nu bij nader inzien, voortschrijdend inzicht, zie ik de belangrijke rol die Riemer van Velde nog steeds speelt achter de schermen. Dus moet ik die man voor de schermen halen. En ik heb in overleg met hem een functie gecreëerd voor meneer Van der Velde binnen Heerenveen. Dan denk ik dat het allemaal heel snel goed gaat. Dat is ook weer het opportunisme van de voetbalwereld. Een reportage uit Boppenslag wie dat, het sportprogramma van Omroep Friesland. En meer sport is er alle weken op de radio in de sportprogramma's op Sneun en Snijn. Frieske literatuur die heeft het altijd al een beetje dreig gehad. Er zijn net zoveel mensen die het Fries lezen. Ik al zie de leesclub er hier helemaal voor. Er is nou een nieuwe organisatie optuigd, Circuit. En die wil de Frieske literatuur wat meer in de schijnwerper zetten. Daar komt weekend in een symposium en dat gaat over de rol van de zee. 3 zakkundigen lieten hun jacht erover schijnen. En Douwe Talma zocht van tevoren eens even uit wat die daar vonden. Tja, de zee. Al eeuwen verbonden aan Friesland en haar cultuur, literatuur en muziek.
Zo'n je zei ze. Maar echt onderzoek is hier nog net jaren nadien. Circuit vregen daarom 3 zaakkundigen om de Friese literatuur eens goed terug te spitten en daar een essay uit te schrijven. Muzikant Nanne Kalma van Burgum onderzocht de rol van de zee in de liedercultuur. Zee, zee, dan wie de zee, wat lijst er trojend hinnen. Maar dit is een beetje het werk, zeg maar, waar je die in verdiept hast, boeken en cd's. Ja, dus voor het Friesland Songrepertoire in Haatzaak de bondels vanzelfs. En voor het repertoire van de Friese volkszongers, zeg maar, het meest cd's. Dit is het Nijfries liedboek van Troelstra. Dat is uit de 19e eeuw al, eind 19e eeuw. En daar zit bijvoorbeeld ook het lied in CC door wie de zee, wat de Nammenjoen had aan het hele symposium. Zee, zee, door wie de zee, wat lijst der dragend hinne. Waar zijt wat oenk en wee in die besletten binnen. Zee, zee, door store zee. Maar wat is nou die conclusie? In de kringen van Friesland zongt dat derde zee een heel soort voorkomt in de lieden. In de onderzochte lieden Ien op Zoon had de zee als thema. In de kringen van de Friese volk dus net. En in het repertoire van de Shantykoorn van zelfs wol, omdat dat is nou een keer hun thema. Bert Loper is directeur van het resort en dook in de rol van de zee in de moderne poëzij. Wat kwam eruit? De conclusie is dat Friesland veroren is, toch dat wij de zee opgenomen hebben in uw ruimtebesef. Wij zoeken het landschap toch een soort literaire bril en vergeten dan dat de werkelijkheid minder is eigenlijk, landschappelijke kwaliteit, als in het verliezen. En het is eigenlijk de zee die het dat inzicht bracht het, de discussie over de zee, het waard, die het zien, het is een hele lange conclusie, maar die het zien waarom vond het in de totale Friese poëzij. Wat ik zelf heel mooi vind is Dirk van de Ploeg, de Nesser Treppen. En daar is dat de zee net meer een abstracte achtergrond is, maar gewoon het plak werd ik eigen ontinkens verbonden binnen. Hoe heeg wienen de Nesser Treppen die het weer oproen? Klimmende treeën naar dat ene moment van apotheose. De zee. En nooit waarom te kennen naar dat verliezen. En daar te blijven. Altijd ben, altijd lokken. Ik kijk naar de Pijn. Daar went de 28-jarige Trientje van der Stegen. Zij schreef voor ENSAF en docht ook oerzetwerk. Als derde zaakkundige schreef zij een essay over de rol van de zee in de Friese proza. Wat voor betekenis had die zee? Wat vinden schrijvers daarvan? Wat voor belang hechten ze daaraan? En waarom willen ze dat broeken in hun boeken? Want een decor voor een boek is toch net zomaar. Dat zei wel iets over het verhaal dat je vertellen wordt. Ik begin met lezen en dan zeg ik altijd meer wat zei dat er wat in zit. En dan schreef ik op wat pakkende passages binnen. Oké, en is dat een voorbeeld van mij? Jawel. Het is een van de eerste boeken die ik lezen heb. Wilco Berga, Eilanddachters. De loft zonder maar een wolkje. Daaronder de rijstige, donkere zee die het pas vlak bij het strand liet ze wegen vormen. Die een egje lang libben. Al gauw zakken ze weer in, zuiver berijstend en roen met een laatste rimpeling dee in de wierendobben. Er weer een ontspande, haast beheerske cadans in de wetterbewegings. En het lieke als hier de zee eindelijk die hoogste staat van regelmatigens bereikt die het in de natuur maar bereikt worden koer. Vlakken zoen je de zee neer te schenk krijgen. Wat kunnen of matten wij je nou mij? Ik zou het net weten. Ik zou het weer net weten. Ja, wat dacht er mij? Sommige mensen vinden het nieuwsgierig en horen die zeggen van... ja, aardig, ik lees het essay of ik ga naar de lezing om het te jaren. En dan waait het misschien weer voort. En dat is echt goed.
Het feit dat we die essayistiek weer opkrikken, dat is ongelooflijk belangrijk voor de Friese literatuur in het algemeen. En ja, ik zou willen dat we volle meer met elkaar reflecteren op ons landschap, op taal, op skiertnis, neem maar op. Hè. Daarom het is ik echt de lezing en het artikel is ja, meer een oersjog van wat er is, maar ik gewoon sprekende voorbeelden uit de boeken dan een ingaande analyse over alle aspecten van de zee en de literatuur. Dat is haast net te doen. Sneuntemiddag presenteerde de treizaakkundigen haar bevindings in Museum Hannemahuis in Haas. Het symposium begint om 11:12. Je zoekt naar deze week met de leukste en meest opvallende reportages van Omroep Friesland van de Oranje Wieken. Nieuws, cultuur en sport zijn ook te vinden op je mobiele apps voor telefoon en tablet. Wij zijn de Famkes uit de Westpol. En in oktober, november of zo zitten we een keer in de kroeg. Ilse die begon over haar man. Haar man is slim ziek geweest. Ik geloof dat er nou beter is. Ja. Hij heeft kanker gehad. En hij gaat op de 6 beklimmen, op de S. En dat heet op de 6, dat project. En of we hebben voor iets dwanwoon. Toen wie ik even naar de wc in ja, ik wie even en ik kom terug. En toen hingen ze het idee kalender. Nou, en het weer is nog heel driest, want toen moesten we alle keer in ons nekkie. Want het is mooi getal. Maar toen dacht ik, er zit echt niemand op te wachten. Nee? Nee. Dus toen hebben we het even wat doorzien pakt. Toen hebben we toch iets, maar alle mensen uit het dorp, iedereen die we kennen. En we gaan 12 foto's maken. The year of fine February, you're my little Valentine. I'm gonna march you down the aisle. You're the Easter bunny when you smile. Yeah, yeah, a heart in a world. I love a little calendar girl every day. Wat is het plan, Frali? Nou, zij ben gewoon een zure boel en we komen er net tussendoor. Sorry, ze zijn wat hardnekkig in hun spul. Ja, komt wel goed? Ja. Oké. Maar we laten ze gaan. Op het moment dat wij denken, we hebben een mooi fotomoment, dan brengen we in. Dan springen je maar in. Ja. Je moet gewoon naast deze baan terroriseren, dat deze mensen gewoon normaal bezig zijn. Ja, we hebben hier een baantje nodig. Ja, dan gaan wij met een skipjebal tussendoor. Oké. Wat vind je ervan, al die vrouwen op de boel? Hartstikke mooi. Ja, die meisjes krijgen gezellig. Wij zijn een beetje aan de blauwe kant, maar die vrouwen die er op oorlog doorheen, en dat gaat altijd goed. Dat zijn wel een protte leven, hè? Nee, ik ben geen probleem, maar dat is gezellig. Nee, een protte leven, hè ze? Ik heb protte leven, dat ben we wend. Dat ben vrolijk. Prachtig mooi. Ja? Ja, gaan we door. Gaan we door. Gezellig. Kom je al elke keer wel? Jazeker. Maar ook qua gewicht, toch? Nee. Qua gewicht en qua kleur. En mensen die kleur wel, maar ook qua zwaarte. Nee, maar kan je voelen. Die is zwaarder. Dat kan wel. Ja, zeker. Dus vrouw, je leren nog heel wat op bal. Ja, zeker. Er is heel wat te leren over ballen. Daar zijn we wel achter. Ja, er is heel wat te leren nog over ballen. Nou, hier Bella Madeleine. Hij stond weer op de auto weg en zag de Nederlandse auto stoppen. En hoe hij het al gehoord van zijn lichtijn van zijn bus was dat de bal niet over het doel heen was.
Julius deed zijn ogen weer open. Achter het spijlenhek lag een moestuin van de Diablerie. De bal ketste op de binnenkant van de paal. Hierdoor was niet meteen te zien of het een doelpunt was of niet. Wat moeten we als we nou naar huis willen bellen of zoiets? Vraagt hij zich hardop af. Help, riep Steve angstig. Straks krijgen ze me te pakken. Hallo jongens. Ja? Ja. Oh. Wat ben je helemaal aan? Aan het lezen. Ja, in onze boeken. Want wat hebben je hem hier? Een leesclub. En hoe ben je hem daar zo op kwam? Ja, nou Max, dat heb jij bedacht. Nou, ik heb het bedacht, want we lezen altijd op school en dat vinden we heel cool. Dus, nou, en toen hadden we gewoon bedacht van, ach, laten we thuis ook in onze vrije tijd gaan lezen. En hoe pak je hem dat aan? Hoe werkt dat? We gaan hierheen en dan gaan we een uur lezen. En hoe weet je hem dat je hem precies een uur aan het lezen bent? Met een timer. Op de telefoon. Van mij. En wat voor boeken lees je hem? Kippenvelboeken en voetbalboeken. Ja. En dat was het. Ja. Tigerteam. En jeugdthrillers. Maar vooral dus een beetje griezelboeken Ja. en voetbalboeken. Ja. Waarom is lezen zo leuk? Nou, het is kijk een soort verhaal, maar dan in die holle. En, ja. Je kan de beelden er zelf bij maken. Alsof je een film kijkt, maar Dan in je hoofd. Ja. En nou ben er een heel soort oudere meisken. Die zeggen ze toch vaak hoe Jim leeft iets genoten en hoe Jim, die zit alleen nog maar achter de computer. Nou, we zitten wel veel achter de computer, maar... We gamen heel veel. Dat is van de jeugd van tegenwoordig. Maar we waren weer eens begonnen met lezen en we vonden het heel leuk gewoon. We hadden een leuk boek en toen heeft Max dit bedacht. En ons afvier deze week. Na je week ben we er weer. On dan.